De regering staat op het punt 7 miljoen Amerikaanse dollar te investeren in de Surinaamse waterleidingmaatschappij SWM. Volgens directeur Clifton Linga is deze kapitaalinjectie bedoeld voor het plegen van acute vervangingsinvesteringen, zodat diverse SWM-productiestations, als ook de rest van het waterleidingnetwerk, weer optimaal kunnen werken. We hebben gesproken met de aandeelhouder Tagukuno. De Sandis moest doen acuut. En ik moet niet jokken voor de president hoor. De president heeft gezeten met zijn regering, met vicepresident, met al die mannen. Hé, hey, je hebt SWM. En ze hebben die goedkeuring gegeven voor een zekere 7 miljoen US dollar die wij nodig hebben om die dingen acuut te doen. Dat is zeker een maand terug gedaan. En dat moet nog geautoriseerd worden, zodat we dan gaan beginnen. En om die dingen uit het buitenland te bestellen, duurt het toch even misschien een paar weken voordat je het krijgt. En dat we die dingen kunnen aanpakken, zodat we het minimale waar we toen waren, dat we ook kunnen gaan schema, we pompen zo, het is niet voldoende, maar iedereen krijgt een beetje. Dat allemaal nog allemaal niet kon klagen voeren. Dat er nu sprake is van een lage druk in sommige gebieden is door een combinatie van achterstallig onderhoud, de financiële positie van het bedrijf en vertraging van uitbreidingsinvesteringen die zijn opgenomen in het SWM Masterplan 2011-2024. Achterhaalde tarieven en de beperkingen tijdens de coronapandemie deden daar een schepje bovenop. Ook het alsmaar toenemende aantal nieuwe aansluitingen zorgt voor extra druk op het waterleidingnetwerk, geeft Linga aan. Met de kapitaalinjectie zal acuut actie worden ondernomen. We hebben gemerkt vanaf vorig jaar, we hebben het kenbaar gemaakt aan de aandeelhouder. De Raad van Commissarissen hebben een aantal presentaties voor zich gehouden en gewezen dat luister. We moeten een aantal zaken acuut doen. Uiteindelijk hebben al die leidinggevenden die topmanagers, ze hebben dan een schrijver gestuurd. Dat praat over productie, distributie, lab, waterwinning. Al die afdelingen die hardcore in de uitvoering zijn, hebben dan hun begroting gestuurd. Dat luister nou directeur, deze dingen moeten we acuut doen. Anders is de drinkwatervoorziening niet gegarandeerd. We hebben die presentatie vorig jaar gehouden voor de raad. Uiteindelijk begon dat ding te lopen. Het gaat in hoofdlijnen om het dringend vervangen van werktuigen als bijvoorbeeld pompen, waarvan de afschrijvingsperiode reeds is verlopen. Hoewel per augustus de waterverbruikstarieven gefaseerd worden aangepast, zijn die op korte termijn niet toereikend genoeg om de achterstand in onderhoud in te lopen, zegt Linga. En doordat het gefaseerd doorgevoerd heeft, men gefocust op de normale huishoudens. Dan praat men over tariefgroep 20, tariefgroep 30A en 30B. Dat daar de prijs verhoogd moest worden elke maand met 1 SRD. Totdat we die basistarief of die eindtarief hebben bereikt in 2025. Eind 2025 of begin 2025. Maar die andere groepen, die... Daar wordt het dan in 3 fases doorgevoerd tot januari. Dan draaien die mensen en bij de eindtarief, anderen betalen de kostprijs. En die andere groepen, bijvoorbeeld mensen met een zwembad, die gaan dan een 10 SRD meer betalen.